Voor je afvliegen op mij toe. Je moet echt zo goed weten wat waar je heli is. Nou, je in dat zie ik niet. En dan gaat het erop. Caramba! Ja, dat was de batterij echt op. Dat kun je gewoon horen. Lekker! Gast eraf aan. Oh, hè? Hamers vast, laat zien hoe groot dat ding is. Wat zei je? Hamers vast, hoe groot dit wel niet is eigenlijk. Weet je, we filmen hem, maar het kan ook een libelle zijn. Maar moet kijken, joh. Ja, dit is formaat. 1,70 of zo? Tip tot tip. Wat is tip tot tip nou? 700? Tip tot tip? 1,64. Ja, wat is het? 7,30 of weet het? 7,15 maal 2 plus de kopbreedte, dat is 20 centimeter. 7,15, dus dat is 14,30 plus 20, dat is 15,16, 17,30. Jo, het tandje. Nou, het staat er ook eigenlijk op. Ja, wat een beest, man. Een tering. Ja, dankjewel. Mooi vlucht. Ja, ik kan dit wel meevallen. Het valt wel mee. Ik denk dat het wel meevalt, maar... Ik zal me eren. Jij hebt je libel helemaal laag liggen. Ja. Wat is niet een beetje de trend tegenwoordig dat ze het zwaartepunt zo ver mogelijk hier willen hebben? Dus alles hoog. Dit is de nieuwe OMP M7. Ja. En ze hebben alles zo compact mogelijk gemaakt natuurlijk. Motor zo dicht mogelijk op de main gear. Ja, ja. Regelaar zo ver mogelijk naar beneden. En de accu's inderdaad gewoon... op een carbon tray, zo dicht mogelijk zeg maar, naar alles. Jij vliegt met 12S, ja. 2x6 in lijn, in serie. Ja, Mini-X, 5500. Ja. Alright, 5500 mAh. Ja. De tandjes. Is die heet? Nee, valt mee. Nee, valt best wel mee. Ik haal zo'n heet accu'tje uit mijn heli vandaan. Dat is niet goed waarschijnlijk. Ik denk dat ze een goede kwaliteit gebruiken. Ja, dat is goed spul dit. Yo, yo, yo. Is het belt drive of ja, ook belt drive? Ah ja, tuurlijk, kan ik zien. Nou, het is natuurlijk allemaal Metal Gear spul. Ja. Wat erin zit, voor je achterkant ook. Ik hoor alweer iets zoeven. Ben doen nou? Ja, er zit een backguard in. Oh, hij is uit. Ja. Een backguard? Ja, hieronder zit een kleine capacitor pack.
Ja? Stel mijn stroom zou wegvallen van mijn regelaar. Ja, heb ik ook. Ik heb er een extra. Ja, je kunt hem auto gyro neerzetten. Ja. Ja, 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 ja. Maar deze vlucht viel wel mee qua kilowatt en ampère. Dit valt mee? Dit valt mee. Oké. Okay. Je 10. Hoe lees ik dit? Je hebt tien, dit is de ampère. Ja, ja. Dit is de kilowatt. Kilowatt. 10. Maar even op de camera. Nee, oké, okay, maar noem het even. 239,3 ampère en 10,2 kilowatt. Heb je nu verbruikt in 2 minuten en 43 seconden? Ja. Alsjeblieft. Langs levert de groene stroom. Jullie vliegen altijd met dezelfde merk zender, hè? Dat is waar ook die Tariq mee vliegt. V-bar control, ja. V-bar control. Dus wat is hier de lol van? Want die is er ook helemaal gek van. Het is gewoon makkelijk. Je hebt telemetrie vanaf de meeste regelaars. Ik gebruik dan YG. Ja. En dan heb je gewoon volledige telemetrie. Ja. Je kan je vluchten uitlezen, zeg maar. Zodat je gevlogen hebt. Bijvoorbeeld nu deze vlucht, kan ik mijn log helemaal van uitlezen. Hoeveel trillingen ik heb gehad en zo en waar ik, op welk moment ik trillingen heb gehad. Trilling? Dit is dan de current van mijn regelaar en zo, de piek van mijn regelaar. Ja, ja, ja. Hoeveel toeren ik maximaal gevlogen heb, inderdaad trillingen uitlezen. Als er rare dingen in je log staan, dan meldt hij het. Oké. Okay. Dan denk met je meezender. Ja. Maar eigenlijk voor de controle en de veiligheid is eigenlijk. Ook ja, ja. Ja, en hij zegt en voor je verbeterpunten, weet je. Want wat bedoel jij met een trilling? Is dat dan dat je bladen... Nou, kijk, als je bijvoorbeeld een nieuwe heli gebouwd hebt en je wisselt de druklagers om, dan komt er een enorme trilling in de kop en dan vaak moet je gaan vinden waar het in zit. Okay. Hier zit een analyzer in dat je precies kan zien waar de trilling, welk stuk van de heli zit. Dus dan als die kop aangeeft, dan trek je inderdaad je kop uit elkaar of ga je je bladen wegen en balanceren. Ja, balanceren. En, dan komen de meeste bladen die van Funky afkomen tegenwoordig gewoon goed gebalanceerd. En je kan ze opschroeven en vliegen. Hoeveel gram is het verschil tussen deze en dit blad? Ik denk helemaal niks, maar ik heb gewoon ze eigenlijk absoluut niks? Nee, ze komen gewoon gematcht uit de fabriek. Oké. Okay. Het staat er ook op dat ze gematcht zijn, dus. Ja. Als dat verschil is, dan zit er allemaal dat hele ding aan elkaar. Ja. Dan klapt hij gewoon letterlijk in de lucht. Ja, want dit gaat 600-700 kilometer. Toppie, hè? Tippie, dat gaat zo hard rond. Als daar een gram verschil in zit, dan spat hij helemaal in gort. Nou, ja, het is allemaal carbon. Ja. Carbon. Carbon, dat is ook echt carbon. De onderplaten zijn carbon molded frame zelfs. Oké. Okay. Is dat nog lichter of sterker dan weer? Sterker en lichter dan een plaat met een rilder. Want normaal zou je een batterijplaat zeg maar, met iets van aluminium strips of carbon strips hebben. Ja, ja. En hier zitten de strips al gewoon ingemold, dus dat scheelt gewicht. Dat scheelt een heleboel schroeven weer. Ja, die schuift gewoon het hele ding er zo in. Ja. Ja. En gelijk... Ja. Oké, okay, nou het zwaartepunt ligt neem ik aan exact in het midden. Ja, ligt in het midden. Ja, nu dan niet, want de accu zit hier. Die mij vliegende wijze met je canopy er ook nog op zit het zwaartepunt exact in het midden. Ja. Ja. Een schuine vertanding, dat jankt niet zo. Nee. Ik zag ook een heli binnenstaan, die had zelfs een chevron vertanding. Ja, zijn discussies over wat nou precies beter is. Iedereen heeft zijn eigen mening over iets anders. Dus. Ja, kijk, bij dit krijg je natuurlijk, de motor draait, dus de ene as wil omlaag en dan wordt druk opgezet of trekkracht naar beneden. Met chevron heb je dat niet. Nee, dat is neutraal. Je moet echt op elkaar lopen en dit kan in theorie nog iets uit zink gaan lopen als je wil. En als je een andere tandwiel inderdaad iets omhoog gaat met je frame buigt, dan strip je tandwielen. Maar... Oké. Okay. Eigenlijk maakt niet zo vreselijk uit. Het is net wat je zegt, persoonlijke voorkeur. Ja. Als je het idee hebt dat het beter is, dan vlieg je ook meteen beter. Zo simpel is het. Het is wel vertrouwen in de hobby die moet je hebben. Die bouwen van die kleintjes, waar we het een keertje over hadden gehad. Ja, die hebben we ook. Met die direct drives. Ja, ja. Ja, dit is ook zo open. Mooi aan. Is dat ook direct? Dit is ook open, ja. Ja, maar hij heeft een belt. Alleen niet de staart, Nee, bedoel ik, hij heeft een belt. Nee, dat zijn inderdaad de M2 en de M1. Dat zijn de kleinere broertjes. Ja, ja.